Welkom terug allemaal. De volgende lezing zal worden gegeven door Camilla Dreef. En Camilla is werkzaam als zelfstandig ecoloog bij Lowland Ecology Network. Daarnaast is ze ook ambassadeur van Vogelbescherming Nederland. En vandaag gaat ze ons vertellen of visdieven in het IJsselmeergebied ook zonder spiering kunnen. Dat doet ze aan de hand van een studie op de Kreupel en de Markerwadden. Camilla, ga je gang. Dankjewel. Nou, misschien hebben jullie net al naar het verhaal van Joep de Leeuw geluisterd en dus al een introductie gekregen van visetende vogels in het IJsselmeergebied. Ik ga daar nu iets meer op inzoomen, namelijk op de visdieven en met name het onderzoek wat is gedaan op de Kreupel en de Markerwadden. Zelf doe ik sinds 4 jaar onderzoek op de Markerwadden aan de visdieven, het broedsucces, het voedsel. Dat doe ik samen met Jan van der Winde en veel vrijwilligers. En op de Kreupel wordt dat al wat langer gedaan. Dus dat is al een hele mooie dataset om mee te werken. Maar eerst even de visdief als soort. Wat heeft de visdief nou nodig? Ze broeden op kale, open pionierbiotopen. Dus weinig vegetatie. Denk aan zandplaten. Maar dus ook nieuw gecreëerde opgespoten eilanden. En dat doen ze in de buurt van visrijke wateren, zowel zoet als zoute wateren. En de belangrijkste gebieden voor visdieven in Nederland zijn dan ook het Waddenzeegebied, Deltagebied en het IJsselmeergebied. Ja, het IJsselmeergebied was vroeger natuurlijk de Zuiderzee. Ja, en dat is toch wel het meest ideale broedgebied voor die visdieven. Hier een oude kaart toegevoegd. En het was een gebied waar je pijlschommelingen had door het getij. Er was invloed van zout, waardoor de vegetatie minder snel opkwam. En het was een belangrijk paai- en opgroeigebied voor veel verschillende vissoorten. Dus broedgelegenheid en visrijke wateren voor die visdieven. Een dynamisch gebied en dat zorgde dus voor dat het een goed broedgebied was voor die visdieven. Maar ja, daar kwam verandering in. In 1932 werd de Zuiderzee afgesloten en kregen we de afsluitdijk. En dat zorgde dus ook voor grote veranderingen in het gebied. Het gebied verzoette, delen werden ingepolderd, het werd bedijkt, er kwamen harde oevers. De dynamiek verdween en er is een onnatuurlijk pijlbeheer. Dus je kreeg een wetland met weinig dynamiek, waar dus ook niet meer die natuurlijke vorming van pionierbiotopen voorkwam. Wat die visdieven dus nodig hebben om te broeden. En de afsluiting had ook natuurlijk invloed op spiering, een van die vissoorten. Want spiering is eigenlijk een trekvis, maar in het IJsselmeergebied kregen we een standpopulatie. En die spiering is ook echt anders dan dus de trekkende spiering. Ze hebben namelijk een korter leven. Ze worden al na 1 jaar geslachtsrijp in plaats van 2 jaar. En ze blijven ook kleiner. Terwijl de trekkende variant wel 15 tot 20 centimeter kan worden, blijft die standpopulatiespiering, die blijft maar, nou ja, wordt zo'n 12 centimeter, maar niet veel langer. Kortom dus, grote verandering in het IJsselmeergebied, maar toch is het gebied nog steeds enorm belangrijk voor visdieven. Nou, hier zie je een mooi overzicht van de kolonies in het gebied. Het is een iets ouder kaartje, want ondertussen is het trintelzand er ook bij gekomen. En je ziet dat de belangrijkste kolonies liggen op de Kreupel in het IJsselmeer en de Markerwadden in het Markermeer. En wat je dus eigenlijk doet, dat zijn allemaal opgespoten, aangelegde eilanden. En door die eilanden aan te leggen, doe je eigenlijk een soort van nabootsing van die natuurlijke dynamiek die je in de Zuiderzeetijd had. Alleen helpen wij dus nu een handje. En daarnaast is een andere maatregel ook dat door het aanleggen van dergelijke gebieden je ook weer meer ondieptes creëert en weer oevers in een gebied wat eigenlijk rijk is aan harde oevers. Ja, hier zie je dus hoe die populatie is ontwikkeld. Wat je ziet is dat er op verschillende punten, zie je onderaan de x-as heb ik een aantal momenten aangegeven waar nieuwe gebieden zijn aangelegd. Dus in 2000 zie je een natuurboog in het geel, lichtblauw, dat is de Kreupel. En je ziet dat dus, ondanks dat er nieuwe gebieden bijkwamen, er niet een enorme toename is geweest van het totaal aantal broedparen in het IJsselmeergebied. Dat zit toch elke keer een beetje rond de 3000, 5000 paren. Dus ze verplaatsen vooral tussen die kolonies.
En je ziet ook hoe lang die verschillende gebieden beschikbaar zijn als broedgebied voor die visdieven. Dus als je bijvoorbeeld kijkt naar de natuurboog in Ierst, dus natuurboog in geel en Ierst in oranje, zie je dat dat gebieden zijn die niet beheerd zijn en die groeien dus binnen een paar jaar dicht en visdieven kunnen daar niet meer broeden. Terwijl als je kijkt naar de kreupel, dus in het lichtblauw, zie je dat dat vanaf 2003, 2004, wanneer het is aangelegd, tot heden een belangrijke kolonie van visdieven heeft. En dat komt ook omdat het dus jaarlijks in de winter weer helemaal kaal wordt gemaakt, waardoor het dus ook een goed gebied blijft. En als je kijkt naar Kinseldam, dat is in het grijs, daar is niet echt beheer behalve dat het door vrijwilligers geprobeerd is om kaal te maken. Dus het heeft net iets langer is dat een goed gebied geweest ten opzichte van de natuurboog in Ierst. Maar uiteindelijk red je daar dus niet mee. Ja, dus broedgelegenheid is heel erg belangrijk. We zien dat zodra er nieuwe pionierbiotopen in het IJsselmeergebied worden aangelegd, dat die meteen gekoloniseerd worden. Maar dat veel van die gebieden dus maar een korte tijd beschikbaar zijn. Dus dat er of beheer nodig is, of dat er dus steeds weer nieuwe eilanden bij komen. Nou, de meest recente aanwinst daarbij is natuurlijk Markerwadde en het Trintelzand. Ja, en daar zitten dus nu ook volop visdieven. Dus dat was het stukje over broedgelegenheid. Maar we zijn natuurlijk vooral geïnteresseerd in de kwaliteit van het IJsselmeergebied voor de visdief. Kunnen zij daar ook kuikens grootbrengen? Dus daarvoor zijn studies gedaan in verschillende kolonies, maar met name de kreupel en Markerwadde. Markerwadde dus in iets kortere tijd dan de kreupel. Waar gekeken is naar het broedsucces van de visdieven, maar ook hoe die kuikens groeien en het dieet. Ja, en dit is zo'n beetje hoe we dat dus aanpakken. Zowel op de kreupel als de Markerwadde worden enclosures gemaakt. Dat zie je ook mooi afgebeeld. Wat eigenlijk een soort afzetting is rondom een aantal nesten in een visdiefkolonie. Die kuikens die gaan namelijk aan de wandel. Die blijven niet netjes op hun nestplek zitten. Waardoor kuikens heel moeilijk te volgen zijn. Maar door zo'n enclosure te maken, ja, hebben ze dus voldoende bewegingsvrijheid. Maar tegelijkertijd kunnen wij ze elke week weer opzoeken om te kijken hoe ze gegroeid zijn. Ja, en tegelijkertijd zorgen de visdieven gewoon dat die kuikens gevoerd worden in de enclosure. Dus dat is een hele mooie manier. En wat we doen is dat we wekelijks er naartoe gaan en dat we alle kuikens meten. Ze worden gemerkt zodat we ze herkennen. Ze krijgen een apart metalen ringetje om hun poten. Ze worden gemeten, dus de vleugellengte, koplengte en vooral dus het gewicht. Om te zien hoe die kuikens nou in de loop van het broedseizoen groeien. En daarnaast plaatsen we wildcamera's bij de enclosure, zodat we ook kunnen zien wat voor voedsel, welke prooivissen de visdieven brengen naar hun kuikens. En aanvullend worden er foto's in het veld gemaakt van visdieven die aankomen vliegen met prooien. En op die manier krijgen we dus een beeld van het dieet van die visdiefkuikens. Ja, en dit waren dan de eerste resultaten. Dit onderzoek is begonnen op de kreupel, waarin je ziet dat eigenlijk de meeste linker staafdiagram laat het voedsel, de prooivisverdeling zien bij de kreupel tussen 2005 en 2006. En of 2016 moet ik zeggen, waarbij je ziet dat 80%, 88% van de prooien allemaal spiering is. Dus het lijkt erop dat spiering echt de belangrijkste prooi is voor die visdieven. Nou ja, vervolgens zie je daarnaast twee staven, eentje van de kreupel in 2017 en de Markerwadde in 2017. Dan zie je dat het aandeel spiering al wat beperkter is. En als je kijkt naar broedsucces in 2017 is dat verder goed geweest. Zowel op de kreupel als Markerwadde was dat aardig, of Markerwadde redelijk. Kortom, je ziet hier dat spiering toch wel het belangrijkste prooi lijkt te zijn. Maar dat er dus ook wel signalen zijn dat het dus recenter, in dit geval dus 2017, dat er ook wel een diverser dieet kan zijn.
Ja, en hoe zit dat dan met die spiering? Nou ja, Joep heeft er natuurlijk ook al het een en ander over verteld. Maar hier zie je het verloop van het spieringbestand vanaf de jaren 90 tot aan 2018. Zie je dat zowel in het IJsselmeer als het Markermeer dat die spiering afneemt. Dit zijn metingen in het najaar. Dus je moet je voorstellen als dan in het jaar erop, dat dat dan zeg maar het spieringbestand voor de vis die we beïnvloedt. Je ziet dus er steeds minder spiering. Sinds 2012 worden er geen vergunningen meer verleend voor spieringvisserij. Maar dus sowieso dat spieringbestand dat fluctueert dus heel erg. Nou, en als je dan kijkt naar de relatie tussen de hoeveelheid spiering, hier aangegeven op de X-as, en dan het broedsucces op de Y-as, dan zie je dus ook heel simpel gezegd dat hoe minder spiering er is, hoe lager het broedsucces is. Nou, dit is dan op basis van de kreupel tot en met 2017. Dus eigenlijk tussen het moment dat de spieringsvisserij stopte tot aan 2017. De gegevens daarna moeten dus nog worden uitgewerkt. Ja, en dan de Markerwadden. Wat we zien is dat, je ziet hier het aantal broedparen. Er is een dipje geweest in 2019 dat er iets minder paardjes waren. Maar het afgelopen jaar hadden we weer ruim 1100 paardjes. En wat we zien is dat ze over het algemeen wat later beginnen met broeden in het IJsselmeergebied. Dat zie je ook in 2017 en 2018. Maar vooral in 2019 en 20 begonnen ze echt pas eind mei. Terwijl op andere plekken in Nederland die visdieven al eind april, begin mei over het algemeen op de eieren zitten. Dus, of liggen. Ze beginnen dus veel later. En dat zou er potentieel ook mee te maken kunnen hebben dat die volwassen vogels bij aankomst in het gebied nog te weinig voedsel kunnen vinden om genoeg energie voor die start van de eileg te hebben. Maar dat moet allemaal nog verder onderzocht worden. Maar dat zou dus een potentieel knelpunt kunnen zijn. Nou, de afgelopen 4 jaar, dus dan heb ik het over 2018 tot 2020, zien we een goed broedsucces op Markerwadden. Dus dat varieert. Op het laagste punt was het in 2017 0,5, 0,18 of 0,8 en afgelopen jaar 0,9. Maar zelfs in 2018 hadden we 1,9 jongen per paardje. Dus dat is echt een hele mooie, heel mooi broedsucces. Omdat een populatie is die 0,8 jong per paar nodig heeft om een stabiele populatie te behouden. Ja, en we hebben dus gekeken naar de visaanvoer naar die kuikens. En je ziet hier 3 jaren op rij verdeeld in verschillende maanden. Dus in juni, juli en augustus. Dus aan de linkerkant zie je 2018 en dan het verloop in 2019 en het verloop in 2020. En de verschillende prooisoorten staan onderaan, waarbij een deel ook is samengevoegd. Die hebben bijvoorbeeld hele kleine prooien die eigenlijk niet meer te determineren zijn op basis van de kwaliteit van de foto's. Zijn verzameld onder de term visbroed. Dat is eigenlijk de lichtste kleur die je in dit figuur ziet. En wat je ziet is dat in 2018 was er veel spiering beschikbaar. En je ziet ook dat dat een jaar is waar spiering ook heel erg veel werd aangevoerd naar de jongen. Dat is dus die lichtgroene kleur. En vervolgens werd het aangevuld met name met baarzen. Maar in 2019, 2020 zien we weer een heel ander beeld. Namelijk een veel gevarieerder dieet. Waardoor waar we zien dat dus die spiering veel minder is. Dus dat is die lichtgroene kleur. Veel minder aanwezig in het dieet. En wat dus overheerst is in 2019 met name de jonge snoekbaars en de baars. En in 2020, dus afgelopen seizoen, zagen we ook veel pos. Maar ook inderdaad dus weer die snoekbaars en de baarzen. En als je kijkt naar juni, dan zie je dus, dat is eigenlijk de fase dat er vooral heel veel kleine kuikens rondlopen. Dan zie je dat visbroed, dus dat die kleine visjes heel erg van belang zijn. Ja, en wat dus interessant is, dat we dus nu weten van wat eten ze dan? We weten dat ze een goed broedsucces hebben gehad. Maar doordat we die kuikens elke week meten, zien we dus ook hoe die kuikens opgroeien. En dat zie je hier afgebeeld. De leeftijd van de kuikens wordt
ja, geschat, of eigenlijk een soort indicatieve maat, namelijk de koplengte. Dat blijft eigenlijk doorgroeien, ook al krijgen ze mogelijk wat minder voedsel, behalve in extreme omstandigheden. En dan zie je het gewicht op de y-as, en dan is de verschillende jaren 2017 tot en met 2020. De rode lijn die je ziet lopen, dat is de optimale groei. Dat is op basis van een jaar op de kreupel in 2007, waar er gewoon een heel goed broedsucces was. En dat is ook weer in vergelijking met optimale jaren in andere kolonies. Dus je kan je voorstellen dat als de groei, de kuikengroei eigenlijk op die rode lijn ligt of erboven, dat dat heel goed is. Nou, en de blauwe lijn, dat geeft dus de groei aan in verschillende jaren. En de stippellijn, dat laat eigenlijk de verschillende kuikenfases zien. Dus hebben ze een kortere snavellengte, dus kleiner dan 45 mm. Zijn het echt nog kleine kuikens, die dus flink wat, waarbij die groei echt nog op gang moet komen. Die middelste kuikenfase, dat is eigenlijk wanneer ze echt veel voedsel nodig hebben. Want dan gaan ze echt flink groeien. En die laatste fase, dat is eigenlijk waar ze een soort van over die kritische rand zijn, dat ze gewoon al fit zijn en waar het dus goed gaat. En als je kijkt tussen die verschillende jaren, zie je eigenlijk dat altijd in die eerste fase, die blauwe lijn, dus de groei, de daadwerkelijke groei die wij op de Marco Wadden hebben gemeten, onder de optimale groeicurve ligt, dus onder de rode lijn. Behalve in 2018. Zoals ik net vertelde, was dat het jaar waar dus heel veel spiering aanwezig was. En dan zie je dus dat die kleine kuikens blijkbaar voldoende voedsel in die eerste fase kunnen krijgen, zodat die groei dus voldoet aan de optimale curve. Ja, en dan zie je dus dat in de andere jaren, laten we even naar 2019 en 2020 kijken, dan zie je dat vanaf ongeveer die middelste fase, dat die blauwe lijn steeds maar naar die rode lijn toe gaat. Dus dan lijkt het erop dat ze echt voldoende voedsel weten te vinden en een soort van inhaalslag aan het maken zijn. En in alle jaren zie je dus uiteindelijk dat die kuikens uiteindelijk mooi op gewicht zijn. Dus dat die laatste fase, dat eigenlijk goed gaat, dat ze voldoende voedsel krijgen. Dus kortom, die eerste kuikenfase, die lijkt het meest kritisch. Dus als we nou voor alles wat we nu op de kreup en op de Marco Wadden hebben gezien op een rijtje zetten, hebben we dus gezien dat tot en met 2017 spiering belangrijkste prooi was voor visdieven op de kreupel. Dus echt 88% van het dieet bestond uit spiering. Wat we alleen dus nog niet weten, hoe is het daarna verlopen? Die gegevens zijn er overigens wel, het broedsucces en de prooien, maar dat moet simpelweg nog uitgewerkt worden. Dus het is heel interessant om te zien, is spiering daar nou inderdaad een belangrijk prooi gebleven, of is het daar gevarieerder geworden, zoals we dus op Marco Wadden zien? Want Marco Wadden zagen we dat 2018 dus een heel goed spieringjaar was. En dat spiering ook wederom belangrijkste prooi was. Maar 2019, 2020, toen er minder spiering was, zien we dat ze dus wel in staat zijn om kuikens groot te brengen met een gevarieerder dieet. Namelijk snoekbaars, baars en pos. Alleen in deze fase is dus visbroed, dus die kleine jonge visjes, zijn enorm belangrijk. En dat bepaalt waarschijnlijk wel of die kleine kuikens die kritische fase doorkomen en dus weten door te groeien. Ja, kortom, kunnen visdieven zonder spiering? Nou ja, daar is natuurlijk geen simpel ja-nee antwoord voor. Maar het lijkt er dus wel op dat ze recente jaren een verschuiving in het dieet hebben. Dat ze meer, een meer gevarieerd dieet hebben. En dat dus naar de kuikens brengen. En dat we ook zien dat er een goed broedsucces is. Dus die kuikens, die worden gewoon mooi groot. En het lijkt dus dat ze wel mogelijk wat later starten in het seizoen. Dus dat ze vooral vroeg in het seizoen wat moeite hebben om voldoende vis te vinden. Dat ze dus ook vroeg in het seizoen, dus in die kleine kuikenfase, moeite hebben om dus die kleine kuikens op gewicht te krijgen. Dat kan dus met visbroed, maar het ziet er wel naar uit dat wat mogelijk een knelpunt zou kunnen zijn. Dus het verhaal is zo dat vooral vis van het juiste formaat op het juiste moment enorm belangrijk is voor een succesvol broedseizoen. Dus ze kunnen
jaren met een goed broedsucces hebben, zonder spiering. Maar ja, er zitten dus wel wat haken en ogen aan of dat inderdaad alle jaren lukt. Ja, en Joep heeft natuurlijk al een doorkijkje gegeven naar het verhaal meer uit het hele IJsselmeergebied, over voedselreservering, over waar die vis heen gaan. Want dat is natuurlijk toch wel een van de belangrijkere vragen die we nu hebben. We krijgen door dit meerjarig onderzoek naar broedsucces en het dieet, kan je heel mooi die jaren gaan vergelijken. We hebben dat nu voor Marco Wadde gedaan, maar we zouden dat heel erg graag ook voor de kreupel willen uitwerken, om te kijken of daar nog eventueel een verschil in zit. Doen die visdieven nou op het Markermeer en het IJsselmeer iets anders, of is dat vergelijkbaar? Kortom, dus die gegevens moeten uitgewerkt worden. En dan is het natuurlijk de vervolgvraag, waar gaan die visdieven nou naartoe om hun voedsel te halen? Nou, er zijn dus nu de eerste stappen ingezet. Dus door de vliegtuigtellingen die Martin Poot heeft uitgevoerd, krijgen we meer grip op dat verhaal. En een hele mooie toevoeging daarvoor zou natuurlijk zenderonderzoek zijn. We zouden heel erg graag willen zien ook hoe het dagritmiek eruit ziet. Hoe dus verschillende variabelen een rol spelen. Zodat we echt steeds meer grip krijgen over waar die visdieven en hoe die visdieven hun voedsel halen. En ik wil jullie in ieder geval heel erg bedanken. Ik wil jullie ook verwijzen naar de website Lowland Ecology Network. Wil je namelijk iets meer weten over eigenlijk wat ik net heb verteld. Dus het broedsucces, de aantallen, eigenlijk alle ontwikkelingen over visdieven in het IJsselmeergebied. Daar staan een aantal rapporten op. En dan ben ik natuurlijk heel erg benieuwd of er nog vragen zijn. Dankjewel Camilla voor een heel mooi verhaal. Er zijn inderdaad al een aantal vragen. We beginnen met een vraag van Andrea de Vries. Trekt een enclosure geen predatoren aan, zoals meeuwen? Dat is een hele goeie. We hebben ook een camera erbij. En daar zien we dat gelukkig niet. Wat we ook doen, heb ik trouwens niet verteld, bedenk ik me nu. Kijk, we hebben de enclosure gebruiken we dus als maat voor een soort indicatief broedsucces voor een heel gebied. Maar daarnaast doen we ook nog kuikentellingen en hebben de steekproeven op andere plekken om ernaar te kijken van, is dat nou vergelijkbaar? En we zien daarbij dus geen verschil tussen de enclosure en andere plekken in de kolonie. Het verhaal van predatie is wel heel erg interessant. Kijk, Marco Wadde is een nieuw aangelegd gebied. Dus de eerste jaren was er eigenlijk nog helemaal geen sprake van predatie. Nou, nu sinds dit jaar hebben we dan de eerste kleine mantelmeeuwen die er aan het broeden zijn. Er zitten natuurlijk ook al veel kokmeeuwen. Dus het is wel heel interessant of daar potentieel een effect van gaat zijn. We denken overigens dus niet dat de enclosure daar een rol in gaat spelen. Maar predatie kan dus wel in het algemeen op het broedsucces mogelijk een effect gaan hebben. Maar dit jaar hebben we dat dus nog niet gezien. We hebben inderdaad wel wat nesten gevonden met gepredeerde eieren. Was zowaar allemaal buiten de enclosure, niet in de enclosure. Maar ja, dat heeft op dit moment nog een heel minimaal effect. Maar uiteraard gaan we het volgend jaar weer bekijken. Dus de kuikens lijken ook genoeg beweegruimte te hebben binnen zo'n enclosure. Ja. Ze waren niet heel groot. Ik weet niet hoeveel kuikens normaal gesproken bewegen. Even kijken. Ja, we wisselen. De enclosures bevatten. Het hangt er een beetje van af. We proberen zeker iets van 10 nesten te volgen. Maar bijvoorbeeld dit jaar zaten ze heel erg verspreid. Dus je had niet echt zo'n mooie enclosure dat ze allemaal bij elkaar zaten. Ze moesten een beetje werken met verschillende kleine enclosures. Dus het wisselt van jaar op jaar. En wat we wel doen is dat, wat heel belangrijk is, kijk, die vegetatie gaat ontwikkelen. Ook op de Marco Wadde zie je al dat langzamerhand steeds meer plekken begroeien. En wat wel heel belangrijk is met zo'n enclosure, is dat die kuikens, die zoeken de open plekken op. Weet je, die visdieven die komen uiteindelijk aan om hun visje af te leveren. Ja, en die kuikens gaan dan wel, hebben aan de ene kant plekjes nodig om te schuilen. Aan de andere kant gewoon genoeg plekken, open plekken nodig om een visje in ontvangst te kunnen nemen. Dus we moesten af en toe wel de enclosures een beetje tuinieren om voldoende open plekken te houden, want ze groeien wel echt dicht. Dus we hebben echt, als dan een omgeving van de enclosure op een gegeven moment helemaal begroeid was en dan nog een soort van half open plekje in de enclosure. Dus ja, daar letten we wel allemaal op. Oké, dankjewel. En de volgende vraag van Ruud Kamp.
praten jullie mee over het waterpeilbeheer in het Markermeer. Het is een heikel punt met veel belangen. Je kunt er de vegetatie mee beïnvloeden. Of zelfs tegengaan. En hij zegt, nu is het in het voorjaar 10 centimeter hoger en aan het einde van de zomer 10 centimeter lager. In de winter blijft het streefpeil net als nu 40 centimeter onder NAP. Klopt. Ja, nee, dat is net het onnatuurlijke peilbeheer. Ja, het hangt er een beetje vanaf wat hij bedoelt met we. Want ik praat daar in ieder geval niet direct over mee. Ik neem aan dat Natuurmonument als organisatie, wat natuurlijk beheerder is van Marco Wadde, dat zij daar mogelijk wel over mee praten. Maar ja, ik kan daar verder geen uitspraak over doen. Maar ja, het is natuurlijk wel een heel interessant iets. Want natuurlijk denken wij natuurlijk wel mee, of kunnen we meedenken in het verhaal van ja, hoe zorg je nou dat je een duurzame populatie in het IJsselmeergebied hebt? Kijk, het lijkt erop dat aankomende tijd er echt wel voldoende broedgelegenheid moet zijn voor die visdieven. Zowel aan de Markerwadden wordt nog flink gewerkt. Dus nu hebben ze ook weer wat dijken afgevlakt, waardoor je weer mooie kale plekken hebt. Dus voorlopig zit dat denk ik wel goed. Nou, de kreupel wordt natuurlijk onderhouden en ook weer deels gereset. Zijn plannen voor Oostvaardersoevers, mogelijk een tweede fase Markerwadden. Ja. Dus qua broedgelegenheid blijft het voorlopig goed. Maar inderdaad, hoe hou je het geschikt? Kan ik wel iets over vertellen, is dat we wel bezig zijn met een experiment qua inrichting wat betreft broedgebied. We hebben een deel op de Markerwadden ingericht met een aantal proefvlakken om te kijken van maakt nou het materiaal wat er ligt, bijvoorbeeld fijngrind, grofgrind, zand, betongruis en dan nou ja, wel of geen zout. Wat doet dat met de vegetatieontwikkeling? Ja. Er zijn al wel sporadisch her en der wat experimenten geweest, maar die zijn niet altijd even goed gemonitord. Dus wij hebben gezegd van joh, laten we dat nou voor Markerwadden doen, in samenwerking dus met Vogelbescherming en Natuurmonumenten, om dat een keertje goed uit te zoeken van wat werkt nou wel en wat niet. Dus dat is nu net een jaar bezig en dat gaan we aankomende jaren volgen. Vraag voor de toekomst dus, ja. Hè? Kom je later op terug. Ja? Ja. Dan een vraag van Juice12171. Wat is het effect van veranderende spiering, kleiner en eerder geslachtsrijp in het IJsselmeergebied op de visdiefpopulatie? De visdiefpopulatie. Ja, kijk, die verandering van de spiering, je moet je voorstellen dat vroeg in het voorjaar hebben ze dus ja, vis nodig, zowel eigenlijk om genoeg energie te krijgen, om zowel dat de volwassen vogels genoeg energie hebben om te kunnen starten met broeden, maar ook dus die kleine kuikens hebben kleine vis nodig, die kunnen grotere prooien nog niet hebben. Dus met die stampopulatie spiering is het zo dat die, ja, het wordt meteen net een heel... Ik vertel meer voor vogels in plaats van de vissen. Maar die eenjarige spiering, dat zijn nog net klein genoeg visjes, zeg maar, dat ze die vroeg in het voorjaar kunnen eten. Ja. Dus het lijkt erop dat soorten als die jonge snoekbaars, de kleine visjes die dus in juli en augustus, zeg maar, beschikbaar komen, dat die dus in die juni, in die kleine kuikenfase, nog niet beschikbaar zijn. Of dat ze er in ieder geval niet bij kunnen komen. En dat dus op die fase, dus de spiering, heel erg voordelig is voor hun om te pakken. En dat goed werkt om die kleine kuikens groot mee te krijgen. En dat is dus dat verhaal, dat dus het formaat van die vis op het juiste moment heel belangrijk is. Ja. En dat is een niche die spiering lang heeft ingevuld. Ja, het is even de vraag of dat nog zo blijft, of dat ze dat dus op een andere manier kunnen doen. Ja, super. We hebben nog een paar minuten, dus we hebben nog een aantal vragen kunnen beantwoorden. Ja. Volgende is van Christian Bot. Ja. De visdieven groeien wel even goed op de Markerwadden, maar vliegen veel later uit. Zou dat een negatief effect kunnen hebben op de overleving na het uitvliegen? Overleving na het uitvliegen? Ja, het is heel interessant. Waar we ook mee zijn begonnen, dat is eigenlijk meer ontstaan vanuit de vraag, die verplaatsingen die we zien tussen die kolonies. Hoe gaat dat nou in zijn werk? Welke visdieven komen nou waar terecht? Maar het kan ook tevens de overlevingsvraag beantwoorden, want daar zijn natuurlijk niet per se gegevens van. Maar we zijn dit jaar ook begonnen met het kleuringen van visdieven. Zodat we inderdaad kunnen gaan volgen van aan de ene kant de jongen die nu uitvliegen, waar komen die nou uiteindelijk terecht? Maar uiteindelijk leren we dan ook of ze terugkeren, ja of nee. Dus wellicht dat we daar ook nog effecten van kunnen zien. Ja, duidelijk. Ja. Nog een vraag van K. Wanneer visbroed de belangrijkste voedselbron is, moeten de volwassen visdieven dan meer energie besteden aan voedsel zoeken voor een jongen? En heeft dat effect op de gezondheid van de volwassenen?
ook heel interessant. Ja, zeker. Je hoort het al. Er zijn heel veel gaten in het verhaal. Kennisgaten waarvan we het dus nog niet helemaal weten. Want wij... Ja, we meten die jonge kuikens voortdurend, dus elke week. Maar ja, met een volwassen visdief gaat dat moeilijker. Dus hoe de conditie van die visdieven precies is, dat weten we niet. We hadden plannen om inderdaad dan vroeg in het seizoen, op het moment dat ze net aankomen, om dan inderdaad volwassen visdieven te vangen, om te kijken hoe fit ze zijn op het moment dat ze beginnen met de eilegfase. Maar ik kan je voorstellen dat onderzoek doen op Markerwadden met een boot en met bepaalde weersomstandigheden, dat dat nog wel eens een uitdaging is. Dus dat is er helaas niet meer van gekomen. Dus ik durf dat eigenlijk niet te zeggen, maar dat zal zeker een rol kunnen spelen. Dat is het mooie van het onderzoek, dat het alleen maar nieuwe vragen omhoog brengt. Genoeg te doen. En dan hebben we nog een afsluitende vraag van Kees Schreven. Je liet eigenlijk zien dat de visdievenstand niet veel varieerde in het begin van je verhaal. Doordat er wel steeds nieuwe broedplekken beschikbaar kwamen. Betekent dit eigenlijk dat visdieven rondtrekken om de beste broedplekken te vinden? Ja, daar lijkt het wel op. Kijk, we weten natuurlijk niet precies waar de visdieven vandaan komen die uiteindelijk die plek vinden. Dus het kan, we zien sowieso dat er nog laat in het seizoen nog steeds, weet je, visdieven beginnen met broeden. Dus dat kan ook zijn, we hebben bijvoorbeeld dit jaar dan al gezien dat een visdief die op voor mij in juni op de Kreupel was geringd, uiteindelijk op de Markerwadden is gaan broeden. En dus daar ook weer opnieuw werd gezien. Dus ja, dat ze rondtrekken, dat doen ze zeker. Het is natuurlijk een soort die altijd profiteert van die pionierbiotopen. Dus die ook echt gemaakt zijn om dat meteen te zien. Dus wat dat wel grappig is, is dat dan ook verhalen laat rondom Markerwadden. Van, zitten er zoveel vogels. Maar, en dat wordt dan een soort van als iets heel bijzonders gezien. Maar het is wel precies wat die soorten doen. Het zijn pioniersoorten, soorten als visdieven, als kluten. Ja, die weten gewoon meteen... Ja, die plekken te vinden. Dus daarvoor leggen ze ook wel de nodige afstanden af. Super, dankjewel. Het is nu 1 uur, dus dan houden we het hierbij voor nu. Er zijn misschien nog meer vragen die je later in de chat kan beantwoorden. Ik wil je bedanken voor een mooi praatje. En dit als presentje voor jou mag je zo even pakken. En dan gaan we nu over naar de lunch. En dan zijn we om 2 uur terug met het volgende praatje.